Goedemorgen. Goed betiert, hè? Doe weer eens weer wijsmatten, hè? Ja. Dan mag nog correct en geduld, zeg ik met aan in de krul in het hier en dan gaan we los. Ja, daar kom! Oh, je kele man. Ik heb mijn gelok hierop. Nou, een hele goeie betierde morgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zal op naar Driesem, jaren aanpikken en dan op naar Ljout. Want we hebben het opnames van Battleboesen. Nou, jaren ga ik ophellen. We zijn in Ljout. Goedemorgen. Goed betierd, hè? Ja. Doe weer eens weer wijsmatten, hè? Ja. Doe had je er al westsneun. Wat gaan we al je dienen? Welke scène ga je spelen? Ik hoefde maar in je scène, gelukkig. Hoefde ik er net de hele tijd te wijzen. Nee, doe meestal in de midjes, hè? Ja. Ik moest scène 30. Dat ik al krul hier. Oh, eigenlijk een van de lettere Ja. scènes. Ja. Leuk. En wat voest er vast aan het draaidag? Het is wel leuk. Moest prutten wachtje Ja. en een prut op nighting. En nog een Nou, keer, dan nog ik een keer. van een orenkant filmpjes. Ja, ja. Ah, leuk. Nou, en Joet, zullen we het wel beleven? Joet was toen keel, hè? Ja. Daarom ben ik ze betierd. Jaren die met heel lang in sminkgriem. Want die krijgt zo'n kap op een holle. Dat krijgt liek het of is zijn keel. Jaren speelt de famke maar een hierziekte, alopecia, toch? Ja. Heet het? Dus ja. En ze had dus vorige week een sneur, had ze de scène spelen dat ze weer hier had. Dat kon gewoon maar in eigen hier, dat wie makkelijker, hè? Als je, wie maar even je weer wijs. Ik dacht al. Doe zij, dus ik weer wijs maar. Ik zal even het kaartje erbij pakken. Wie, die kant op. Rechter de bocht erop. Nou ja, ik ben heel benijd. Het is voor mij de eerste draaidag. En hierna maar we nog 2, hè? Ja, nee, want ik naar Indië. Doe nog hier? Ik moet alleen naar Torens. Je moest alleen nog tongens. Tante dan. Ja, ik maak maar even zien. Tongens, ja. Camper moest mij. En wat voest van Ime? Dit is goed? Ja. Ja, leuk hè? Hele leuke battelen hadden. Dus die moet er elke keer wezen. Dus die had de grootste job. Maar ja, die had er vol zin in hè? Ja. We maken er een heel leuke dag van. En we nemen je mij. Dus ik heb even zien hoe dat gaat op zo'n draaidag van een film. Via het abonneren. Liken. En we binnen er. Hier waar we ook heen vat hier een smink. Dus en dan aan een oorlocatie. daar is de- Daar verderop is de filmlocatie. Maar eerst maar even hier een smink. Wat is het? Nou, bij die ding. Of zit er hier? Oh, shit. dacht al. Ze verwacht je wel. Ding dong. Nou, goeiemorgen. Hallo. Ben je al wekker? Ja. Has koffie? Ja. Oh, lekker. Toch, die make-up die komt straks wel. Gastje, maar hij is kakeli. Nou, dit zit er goed in. Nou, lang gas. Nou, zo zijn zin. Dit is de voor, jongens. En dan aas en dan had het helemaal geen hier meer. Dan is dit. Spannend, Jara. Tante had maar net in echt zo, hè? Nee, dat wel. Alleen op foto's, net in het echt. Ik zal nog even wat vlogs checken. En dan zal ik mijn eigen make-up even opstarten. En hier wordt aan zijn dingen, dus ik ga nog wel even wat klusjes doen. Maar ik ben mooi op tijd. Ja, deze dag nemen we goed, maar ik zal even wat werkdingetjes van Battleboesen script nog een keer terugnemen. En dan ben ik wel benieuwd hoe dat al je komt, Joet. Nou, ik zal zelf ook even in make-up. Nou jongens, helemaal in de kleren. Hier maar nog even. Zullen we eens even zien hoe ver het jaar is? Oh ja, wat lijkt dat apart jongens, hè? Wat vet echt. Ja, super mooi ja, top. Nou, hier kijkt het helemaal goed. Het ligt hier mooi gebeuren. En ja, het rent hier helemaal vol. Alle mensen komen binnen, alle over acteurs, de loodsman, cameraman, kleppers, neem het maar op. Iedereen komt binnen. Dus het feest kan haast beginnen. Nou, we halen even een frisse neus. Het is mooi waar, jongens. We hadden mooi waar weer. Ja. Nou, jaar is klaar. Iemand had de proekel op. Best wel klaar van jou? Ja. Hoe wie in die oren draaien daar? Hoe is het gaan?
volgens mij wel goed. Ja? Vond je het wel leuk om te doen? Ja. Want dit weer de eerste keer, dus in een film spelen, toch? Ja. Ja. Ah, vet. En dan voelt ze een grote rol. Ja, we doen best heel tijd op. Jawel. Ja, ja. Nou, leuk man. Nou, wie maakt er nou aan? Welke scène geven we dan? Iemand die had alles in het kop. 22a. En dat is, welke scène is dat? Waar gaat die hoor? Bij de proekenwinkel. Bij de proekenwinkel. Want jaren die willen naar je proek, hè? Ja. Ja. Dus dan geven we naar je proeken. En wat voor kleuren hebben we al in jaren? Roze? Blauw en roze proek. Ja. Dus dan matchy. Dan mag nog correct een geduld met aan in de krul in hier en dan gaan we los. Flamingo. Liesje, zie je is de flamingo. Ja, ja. Ze is Neem je maar mij. Neem je maar mij. Ik ben los. De flamingo is los. Nog even een spultje tussendoor. We gaan nog even wat tiert door. Ze zijn nou de set ontzetten. Camera's opbouwen, dat soort dingen. Dus er zit nog hier en hier. En dan hebben we nog een tiert van spultje. Waar gaat binnen, jongens? ik. Dit werd gevaarlijk. Ja, ja, dat hebben we al. Oh, jammer iemand. Nou, ze zijn nog druk aan het repeteren en dan kunnen we eens los. Nou, mijn hier is klaar, jongens. Ik ben helemaal blij maar. Dus als kom ik op bij mijn centjes, 2 centjes. En iemand doet het echt super goed. En Jaren krijgt nou haar blauwe broekje. Hier kun je het shots. Weer heel oors. Ik kom erbij. Waar was mijn haar? Die eerste positie is eigenlijk dit echt. Ja. Maar dat gaan we straks nog wel even insnijden. Ja? Maar dit is de eerste positie. Ja. Je stapt de winkel uit. Ja. En dan komst jij. Ja, ja, dat komt. Ja. En dan in de koude positie is hier. Ja, dat is mij. Ja, precies. Ja, best. En dan echt rennen. Ja. Ja. Nee, best. Maar dat doet net heel vier. Nee, maar... Ja, oké. Zeg maar, Pip. Ja, koud. Beetje fris. Even een verwarming van jaren. warm. Poetswijntje op achtergrond is net zo mooi. Oh, die gaat voort, gelukkig. Net volle lawaai had je nou, dat is wel schande. En actie. Al vloggend. Nou, dat ging wel. Jara, kies mij. Jara, kom. Zwaar ik. Denk ik. Jara, komst. Jara, kies mij. Nou, dan gaan we dezelfde scène nog een keer doen, maar dan met de camera vanuit een andere positie. Dus van Jara gaat er eigen punt, zeg maar. Nou, mooi hè? Stiersje, zetten ze een scherm ervoor. Zo wil je net zien. Jara, kies mij. Nog een keer. En dan heb ik in één keer zwaar ervaren dat er net één tot steentje komt, hè? Wat zei ze dan? Top, mij net. Daar blijven. En daar is hij, die houden de meestal dat hij net niet in het beeld heeft. Dat maar we net hadden. Nou, het scherm is voort, gelukkig.
Oh, dat wordt sneu. Precies hetzelfde stukje. Let's go. Dom is dom. Ja. Dit is mijn moment of shine. Dit is mijn moment of shine. In de door. Praat ik gewoon in de camera? Ja. Ja jongens, nog het echt hè. Maak eerst ik voort. Ik moet eerst eruit. Nou, dan ga ik weer. Oké. Attentie voor opname. Geluid. Geluid loopt. Camera. Scène 21, shot 4, take 1. En actie. Wat dost? Nee. Jara, komst! Ik jij helemaal niks. Oh. Gismijn? Jara, Gismijn? Jara, komst! Nou, en de fiets. Jara, Gismijn? Scène 21, shot size, take 1. Jara, komst! Jara, Gismijn? Nog een keer, neem Steve over, doe nog een keer. Jara, Gismijn? Even een korte pauze en wat eten en wat drinken. En dan gaan we haast. De Hierwonderwinkel. Nou jongens, dit is toch magisch. Willen jou echt weer hier, maar alles kan het echt weer. We krijgen straks Wie krijg je straks? soep. Ik krijg mosterdsoep, nee, spekjes. Ja, dat krijg ik. Spekjes. Hoe staat eigenlijk met spekjes? Ja, net van die snoepspekjes, maar spekjes. Oh. En wat krijg je toe? Ik krijg tomaatsoep. Mijn botjes. Tomaatsoep, eitbals. En ik krijg... Geen voetbaltjes, maar kaakbaltjes. Ja. En ik krijg... wie krijg je? IJsthee. Maar... nee, hij zei green. Green. My favorite color. Favorite color. Green is dus lievelingskleur, maar je wordt roze en blauw. Nou, nee, nog steeds green. Doei. Doei. Binnen nou de hele winkel aan het omklaaien naar een proekenwinkel, hè? Het is een kleerwinkel, maar het wordt een proekenwinkel. We hebben alles aan het verrooien. Er komen overal al je proeken te staan. Tja, en dan zit het eruit. Oei. Cool toch? Ik ben een hele hoge set. Die passen dan? Ja. Dus dan is het misschien leuk dat die op de tafel komt. Ja, zeker. Ja, en deze zijn. Alsjeblieft. Broekenwinkeltje. Grappig. Even die draai. Even de draaioefening. Ja. En dan is... Die is ooit nog de eerste keer dat wij in de klets gingen dat we dit samen zo hadden. Nou ja, ik net. Test. 1, 2, 3, 4. Test. Nou, wat vies ervan? Ja, dat is een hele stomme vraag, want we beginnen net in de spiegeltje. Dus, Ja? ja, als ik... Ja, kind er met terug? Ja. Elke mensen. Maar als we met Jonas zitten, is het heel mooi. Opname. Dan gaan we weer. In de broekenwinkel. Ja. Ze shirt nog even nog. Ja, goedkeur. Oké, iedereen. Attentie voor een opname. Scène 21, shot 8, take 1. Jana en Laura stappen naar links. Ja, de camera niet dicht bij de computer. En de camera niet Mooi tegen wie.
naar de eerste positie. Inkopen zet. Inkopen zet. Even zien wat we doen. Ons nemen huis in Inke. Ja. Nu zien we best. Even checken. Zo Jara. Daar draait de 4 terug. Ja. En die orenkant op zien is oké. Dus dan is het beter naar die blauwe pruxie inbouwen, ja? Net mooi bewegen, mooi Laura. Nogmaals, we blijven lopen. Iedereen terug naar de eerste positie. Actie. En stop. Deze staat erop. Yes. Hoppa. En actie. We lopen door. Doen we nog een keer. Ja, ja, ja. Stop. Dat is hem. Er is nog alle shot. Nou jongens, de eerste scène stond erop. Wij gaan nu weer om naar de holding. Daar krijgen we even een lunch. Wat hast u het soort van sap? Ik ga de bestelling nog net dienen. Dat is de bestelling dan naar die. Koes kies uit mosterd en uit tomaatsap. Mosterd? Misschien neem ik zo. Nee, ik stik wel een lekker broodje wat drinken. Ja, want ik had jij juist ook al tomaatsap juist of Ja, maar het leuk blijven, hoor. Ja, vind ik. Nou ja, wij hadden dus even een pauze en gaan we weer verder. Nou, en dit is wel grappig, want er is dus echt een kapperszaak in de film. En check, die gaan ze helemaal omtoveren. De barbier Aale. Hier, wonderwinkel. Mooi nou. Maar eerst even lunchen. Jara had haar boltcap op, dus die had haar eigen hier weer. Die zal wel een gat in de lucht springen, denk ik. Dus ja, op naar de bitjes. Lekker. Hij steekt green. Lekker eten, jongens. Nou, en ik ga mijn eigen kloffie weer om. Een script van Bartel en van mezelf. Want ik zal de band nog wel even wat begeleiden van de midden. Maar ik hoef zelf niet meer te spelen. En nou, maat je maar eens even zien wat ik hier al je zitten ga, hier achter me. Hoi! Hoi! Al je kele man. Ik heb mijn gelok hierop. Ik heb mijn gelok helemaal op. Al je krezen kele man. Wat er wel bij zijn. Dus die zullen aan figureren in de scène. Dus hartstikke mooi. Leuk om zo dit te doen. Sure, ja, is weer helemaal into the blue. Dit is wel echt, ik vind dit het mooi. De voest die roze het mooiste. Ik vind ze al die heel leuk, want die roze zat dan echt een pony en die is wat hè? Deze zit gewoon heel mooi, qua kleuren. En we gaan dus nu naar de kapperszaak. Hè? Dus ik ben al druk aan het installeren. En, de barbier zelf staat er al aan. Ja, ze is klaar. We nemen even een nieuwe scène terug voordat we opnemen gaan. Dus even oefenen. Nou, actie. Nou. Graven. Iets met een stad in. Ik jou daar even de stad. Actie. Jara! En dit is de binnenkant van de salon. En daar is de Bartelen. Naar Bartelen leven. Wat kunnen we hier al even kapsels krijgen? Knippen. Oh, dit is wel leuk, ja. Ja, doe me deze maar. Kijk, ik zijn baard krijgen. Maar die magische kaam, lukt dat toch? Ja. Kijk dat. Leuk zaakje. Actie. En actie. Mevrouw Seesma, wat wil je hebben? Wat wil je hebben? Hier. Hier. Ja, dan moet je toch naar Ales barbierkapsel op. Want die had de magische kaam. Het is hier. Oh, dat is hier. Ik ben hier in de verkeerde kapsel op. Ja. Maar dit is net een gek. Mooi broekje. En actie. Nou, en dat zie ik dan al even.
Alles wat in de gaten houdt, die zit al je apparatuur. Dus ik ben een beetje op wacht. Ik ben een nieuwe taak. En ze moeten nog wat repeteren voor de volgende scène. Dat gaat mooi terug. Nou, zet hem op, man, hè? Kom op! Je kent het, hè? Je kent het! Ja, dat weer een lange scène. Vaak hoe lang, hè? En op van andere hoekjes. Ja. Eerst even wat drinken en eten. Ja, dat snap ik wel. Hele medium man. Betier hier al. 3, 2, 1. Ik zie jou niet zeggen. Oh, echt? Oh, dat was nog goed. Yes! Ja, sure. Ja, zei ik al. Pingels is jokken, hè? Nee. Nou. Film je dus geen mooie act? Ja, dat verveelt er eventjes. We moeten even heel lang wachten. Dus ja, ik moet even een mooie act van je doen. Hier komt ze. Hier is Gerard Jean. Ja, go. I hop into a coffee shop. And then my just to shop. And I saw a girl with head full pants. That make me want to dance. I started to dance. Nou, en ondertussen ben ze druk dwalen, maar... Kop je hem er even uit. ja, wie maakt ik met hier weer bij? Maar shit, dit gebeurt hier al eerder. Ja, ik denk dat het een beetje Dus iedereen is zich klaar op maatje voor de volgende scène. En ik mag naar boeten. Dus doei. Doei. We willen boetenskop, jaren. We maken er het bij. Alle de barbier. Alles wat we klaarmaken. Nou maar staan, jaren, hè? Er is daar van de winkel, jongens. Ja. Er is bij de winkel daar. En dan beginnen we op het tischklappen van de kast. Ja, je trek had En boos kijken naar hem. Maakt het uitpuilend, chaotisch, Nee, of met het nodige netjes? Maar wat netjes? Nou ja, ik zie het. Ja, daar had geen tijd op 23 natuurlijk. Nee, we zien hier maar uitpuilend en chaotisch en wie weet het wel. Ja, klopt, ja. Nou, maar nog steeds uitpuilen. Ja. Toch nog een keer repeteren. Hoeveelste teken dit jaar? Take 888. Zet hem op, mij. Ik is het. Nou, weet wat echt. Shot 88. Ga je wifi? Ga even naast me staan? Ja. Oké, kapje erbij. Dan gaan we. Mooie actie. Ja, ik denk, oh ja, nee, maar wat. Dit viert dan een keer. We zitten al binnen. Komt iemand nog? Ja. Ja, zit erop. Al uw scènes zitten erop. Ik jaren Harris. Dus we zullen even jaren nog omklaaien. En dan gaan we op naar huis. Dan gaan we de legger ook wel uit dan net jaren. Of haast nog wel energie hoor. Gaan we omklaaien. Gaan we in de auto. En waarin u zei een klein. Heel leuk om te doen. En dat ging ik op zich wel vrij vlot. Doei! Ik ging op zich wel vrij vlot. Een paar scènes moesten we aardig vaak over, maar dat hindert niks hè. Op lijst dan weet je precies waar je door moet. Wij zullen op naar huis. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauwtje omheen. Even je net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, on to next vlog.